draai de vergrendelgreep open. Maak het systeem drukloos met het geïntegreerde ontluchtingsventiel. Trek het filterpatroon eruit. De slangen kunnen aangesloten blijven. Het nageschakelde apparaat kan ook na verwijdering van het filterpatroon worden gebruikt. Verwijder de beschermdop van het vervangende filterpatroon door het lipje er naar boven af te trekken. Gebruik de beschermdop weer om het gebruikte filterpatroon af te sluiten. Controleer of de O-ringen goed zijn bevestigd en plaats het filterpatroon met geopende vergrendelhendels in de filterkop. Scan de QR-code op het filterpatroon en stel de herinnering voor de vervanging van het filterpatroon in. De daarvoor benodigde app kunt u gratis op onze startpagina in de App Store of op Google Play downloaden. Als alternatief kunt u ook de vermoedelijke vervangingsdatum op het filterpatroon noteren. Het Purity C filterpatroon moet na het bereiken van de aangegeven capaciteit volgens de gegevens van de machinefabrikant of uiterlijk 12 maanden na ingebruikname worden vervangen, afhankelijk van welke van deze gebeurtenissen het eerst plaatsvindt. Reset de flowmeter door de resetknop 4 seconden ingedrukt te houden. Spoel het filter door totdat er geen luchtbellen meer zichtbaar zijn. Purity C is klaar voor gebruik. Hang de flowmeter op een zo goed mogelijk zichtbare plaats.